Voor Ik ben benijd zie ik het dus panel Cultuur in Friesland. Hokker nieuwsgierige musea, vaststellingen, historische gebouwen of aardige routes binnen in uw provincie te vinden. En wat vinden uw panelleden ervan? De vriendinnen Marit Ellen en Lisanne doen het verslag van Cultuur in Friesland. En trouwambtenaar Lidwien is altijd enthousiast. Zo ze het Joet ik aardig vinden. Het is hartstikke mooi waar. Het is super gezellig hier op de Lemmer. En achter mij ligt de LE50. Ik ben zo benieuwd hoe het is om daar maar het wetter op te kijken. Klinkt dat mooi, hè? Ja, absoluut. Die diesel zo bom, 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 bom. Oh, ja, geweldig. Het is, jullie was net weten hoe volle jouw kantenmeter zeil eromheen komen is. En dat alleen nog maar om de wien te vangen, dat we vooruit gaan kunnen. Dat is toch in wezen een griezelig duurzame manier. Dus de motor is nou echt uit. Nou veels de wien en de golven. Waar ben we hier? Op wat schip ben we hier? Nou, je bent nu aan boord van een echte Lemsterhaak. Een echte Een Lemsterhaak. echte Lemsterhaak die gebouwd is in een Lemmer bij de boer. En verder een Lemster visserman. En die is een jongetje niet gebouwd. Oké, Dus hij is net zo jong meer. het is al een En oude dame. Het is een oude dame, want het is een dame omdat er al zulke mooie rondingen heeft, dat heb ik hem verteld. Dus het, Het is een dame met Ja. rondingen, want dat is wel typisch iets voor een Lemster. een Lemsterhaak die heeft zeldzaam mooie rondingen. Wij hebben dat net, wij zijn wat hoeker. Waar broekten ze dit vroeger voor? Nou, verder visserij. Voor de visserij. Zo, op het zoutwater hier is het met de ansjoop en de jeringen. En bot en school natuurlijk, maar vooral ansjoop en jeringen. Daar moesten ze hun centen mee verdienen. Het is dus echt een Het vissers. is echt een visserskip. Heb ik een beun dat de vis in levend houden kan. Nou, en wij hebben de zeilmaker van Lemmer het in de laatste jaren hier als teken een zeemeermin. Die is mooi, hè? Die voelen we En jou toen ook. hebben wij hier vregen die het wat groter wieren. En die het een beetje verrast stond hier bij de uitdeling van Ja, het is een rondborstige dame. daar. Waarom is het nou belangrijk om dit soort skippen om dat te behouden? Nou, dat is belangrijk omdat ze er zo net mee binnen. Zo, dan kan je hem voor nabouwen. Maar dan krijg je nooit zoals deze. Dit is zo mooi, eerlijk weer. Mijn vrouw en de band komen volop in, maar hij komt heel eind heen. Moet ik even aan het roer? Ik wil dat wel even eens proberen, ja tuurlijk. Dan kom je hier maar even zitten. Dan lijkt nou wat een vogeltje. Hij lijkt als een vogeltje, Dan lijkt zei de nou een man. vogel op het water. Als een vogeltje. De vleugel met iets minder, 40 steen naar de gavel. Ja? De gavel is iets, hè? Ja? En dan weer een verhaal af vleugel, die moet dan een beetje aan die kant even verwijderen. Dus dan krijg je eigenlijk een beetje heger op. Ja, Naar die taal zoeken. Zoek ze wat naar die taal. ik ben heel goed in het Ja, kriskras varen. Nou heeft de goede koers. Oké. Dus nou krijg je bij die uitdrukken. Dan is het ongeveer horen. Zo mag ik hem houden. Ja. Oké. Met die kou in de hikken houden. Ik ben
ben echt druk bezig om weer iets heel nieuws te ontdekken. Ik ben net alleen nog benijd, ik doe ik wat nieuws. Een machtig mooie wien, we hebben heerlijk zield en het weer gewoon hartstikke gezellig aan boord. Ik heb nooit weten dat het middenzielen zo leuk wezen kon. Maar dan wel met dit waar. Hoi! Juist zien we in werken. Ja, en we zijn bij de arrestant. En wat gaan we hier het land, denk je? Ik heb geen idee, maar ik hoop dat het boeten is. Ik hoop het ook, want het is voor het Hartstikke eerst mooi waar. hartstikke mooi waar. Dus ja, we zullen zien. Fijn dat u er allemaal bent. Op deze heugelijke zonnige dag. U ziet, dat heb ik geregeld natuurlijk. Ja, het spijt me heel erg dat het vandaag niet vriest. Dat was natuurlijk nog leuker geweest, want het zit in mijn genen. Want hier spreekt tot u en staat voor u de allereerste winnaar van de Alphenstedentocht. 2 januari 1909. Nou, kom maar. Joehoe. Ja. Wederom is de paparazzi vandaag ook weer vertegenwoordigd. U ziet hier nou het water. Nou, het water is... Goedendag, u gaat even naar de Zuid. Het is namelijk de verbinding tussen Noord- en Zuid-Friesland. Een hele belangrijke verbinding. Zo klein als dat die is, zo belangrijk als dat die is. Ze zijn zelfs aan het over redeneren om te kijken, kunnen we dit op werelderfgoed krijgen, toch? Omdat het zo oud is, dat gaat lukken. Er zijn vele beroemdheden die een link hebben met dit dorp. Pieter Jelle Stroelstra. Dag jongen, ben je nog steeds zo revolutionair? Ja, zeker. Ja? De vrouw die een prachtig boek heeft geschreven, waar iedereen zo vol van was, heb ik natuurlijk over Sjoukje Bokma de Boer. Ja, dat is jouw vrouw, jongen. De vrouw die ook zo belangrijk is geweest voor dit dorp, heb ik het natuurlijk over Grietje. Dag Grietje leven. En de vrouw die wel 12 keren heeft geworpen, waarvan de 10 beroemd zijn geworden, heb ik over de Harmke Veenstra Tuinstra. Ja, met je 10-tal. Wij gaan het dorp in. Van harte welkom hier bij het oudste rijksmonument van dit dorp. Kijk, staat brood, koek, beschuit, bakkerij. En dat is wel heel bijzonder, want er waren hier 7 bakkerijen. Dat is heel bijzonder natuurlijk, want je denkt, hoe kan dat dan? Nou ja, als er een doorvaart is met heel veel handel, dan is er ook behoefte aan handel en dus aan brood. Maar dit huis woonde later ook een hele belangrijke vrouw. En dan heb ik over Grietje. Grietje, kom er eens even bij. Ja. Grietje, weet je het nog, Grietje, dat je hier woonde? Ja. Grietje met het gouden oorijzer. En ze werd ook wel de Gouden Engel genoemd. Want als er brood over was, dan gaf ze dat aan de armen in het dorp. Hier stond vroeger het huisje van Marten en Afke. En dat zegt jullie waarschijnlijk niks. Afkes 10-tal. Sjoukje Bokma de Boer. Zij schreef een boek over die armoede hier in Friesland met die hele grote gezinnen. En zij kwam dus eigenlijk op voor die arme gezinnen. In heel veel talen werd het vertaald. Dat is gebaseerd op een plek wat hier is, het huis wat hier stond. Dit is niet meer zoals het stond eigenlijk, maar hier woonden ze dan. Lieve mensen, hier staan we voor een heel klein gebouwtje, een reetmakkerij. Wat gebeurde er dan hier in dit gebouwtje? Wat denk je? Ik denk dat ze hier redens maken. Ja, dat is goed. Ja. Ja, dat is goed. En dat is niet zomaar wat, want hier waren er 26 schaatsenmakerijen. In dit dorp alleen, 26. Ja, kan je schaatsen? Ja, zeker. Ah, goed zo, goed zo. Ik heb het wel eens eerder gedaan, een theatrale wandeltocht. Het is wel een goede manier om dingen te zien. Maar het is denk ik, je moet het wel echt een soort categorie wezen die het leuk vindt.
Dat is wel echt, het is wel een soort humor die je wel leuk bent te vinden. Hier staan we dan bij mijn geboortehuis. Dit is de belangrijkste schaatsenmakerij van Nederland. Ja, want mijn vader, Minhard, die heeft hier de allereerste schaatsen gemaakt die wereldberoemd zijn geworden. En had hij het hele slimme idee om die schaatsen te geven aan prinses Wilhelmina. En zij verleende uiteindelijk, met grote dank, verleende zij uiteindelijk het predicaat koninklijk. Nou, Lisanne, wat vond je ervan? Ja, het was net helemaal mijn ding, maar ik zeg wel dat oren het wel heel leuk vond. En je leren natuurlijk wel heel veel ervan. En Wergier is het hartstikke leuk plak om even terug erin. Oh, weer mooi vond net. Oh, lekker kniepen.